Bon dia. Bon Simon. En hartelijk welkom allemaal bij deze speciale bijeenkomst. Twee jaar geleden werd Amsterdam UMC, de VUMC Academie, benaderd door het ministerie van Volksgezondheid, Welzijn en Sport. En toen werden we gevraagd van, goh, zouden jullie samen met de eilanden een onderwijsprogramma kunnen ontwikkelen om de acute zorg op de eilanden te verlichten? Nou, en dat hebben we gedaan door middel van de basisopleiding acute zorg. En vandaag is daarvan het eerste mooie moment dat we de eerste 31 kandidaten hun diploma gaan geven. Heer Van Ooyen, de vraag aan u. Waarom is voor u dit moment, deze certificering van de basis acute zorg, een belangrijk punt? Ongelooflijk wat bijzonder om nu even deel uit te maken van deze mooie online, toch historisch moment, zou ik willen zeggen. Als we terugkijken naar de intensieve samenwerking tussen de landen van de Koninkrijk in de afgelopen tijd, zegt dat al heel veel, ondanks de pandemie. This training is very important for St. Maarten in the sense of capacity. One thing we believe is to never waste a good crisis. And COVID-19 has exposed, not only in St. Maarten, but I think around the world, the weaknesses and the importance of nurses. Het geeft voor mij een heel goed weer waarom het zo ontzettend belangrijk is dat we als landen in het Koninkrijk met elkaar samenwerken. Dat we echt wat voor elkaar kunnen betekenen op deze manier, heel concreet. Want je op deze manier de landen met elkaar het sterker doen dan afzonderlijk van elkaar. Met z'n allen hebben ze laten zien dat een samenwerking voor betere kwaliteit van de zorg voor alle landen mogelijk, maar ook haalbaar is. De alliantie die draagt eigenlijk bij tot het verbeteren van de zorg voor de inwoners op alle eilanden. En eigenlijk dingen zoeken die je met elkaar samen kan doen. Om eigenlijk ook gewoon te kijken van welke zaken, welke onderdelen van de zorg hebben we wel in sommige huizen aanwezig en in sommige niet. En die kan je dan met elkaar delen. En ook kennis en kunde delen. En ik denk dat dat met de basisopleiding is een uitermate goed voorbeeld waar dat goed gelukt is. Dit was natuurlijk een mooie start. Alleen de financiering nu voor dit eerste traject loopt af. Daarom hebben we inderdaad ook nu de mogelijkheid beschikbaar gesteld om in ieder geval nog 3 rondes opnieuw deze opleiding te kunnen volgen en te financieren. En daarmee wordt het voor 60 verpleegkundigen ook nog mogelijk om deze opleiding te volgen en ook goed af te ronden. Wij zijn dankbaar voor de mogelijkheid die is geboden. En ziet dit als een belangrijke stap in het samenwerken aan het versterken en verduurzamen van zorg in Aruba en de regio. I would like to take this moment to encourage the nurses from St. Maarten to continue to strive. I would like to take this moment to congratulate the nurses that are graduating today. Congratulate Aruba in Curaçao as well. Het is natuurlijk een groot compliment en een grote felicitatie waard aan alle verpleegkundigen die vandaag hun diploma krijgen. Die wil ik ook heel erg feliciteren daarmee. Maar al die verpleegkundigen die er nog aan gaan komen, die mogen we vandaag zeker niet vergeten. Gaan we nu over tot de uitreiking van de certificaten. Beste studenten, bon dia, bon Simon. Wat leuk dat jullie vandaag allemaal hier aanwezig zijn. Dankzij jullie grote inzet en motivatie is het gelukt en ontvangen jullie vandaag allemaal het welverdiende BARS-certificaat. Van harte gefeliciteerd. Dan is het tijd om nu te gaan tekenen. Als jullie getekend hebben, dan wil ik heel graag dat jullie die certificaat omhoog houden. En dan is er een groot applaus. Ja, en iedereen heel hartelijk bedankt voor jullie aanwezigheid tijdens deze bijeenkomst. Iedereen heel veel plezier en heel veel succes met dat diploma. En uiteraard zijn wij ook heel erg tevreden en heel blij met het feit dat we verder kunnen gaan met het onderwijs op deze wijze. Iedereen nogmaals heel hartelijk dank en heel veel plezier. Gefeliciteerd. Gefeliciteerd.